Wegens de beperkende maatregelen van de corona speelt Venray vandaag zonder thuispubliek. Tegenstander is Wilhelmina 08 en het start met de volgende 11 namen. Arjan Arts op doel. In de achterhoede Jarno Peters, Stefan Dijk, Robert Willemsen en Roel Cornelissen. Het middenveld vormen Bram Kirsten, Stijn Brinkman, Rick Egelmeers en Stan Kirsten. En in de voorhoede staan Niek Verstegen en Koen Verlinden. Gerard Doeven van Wilhelmina heeft dit seizoen de volgende 11 namen de wei ingestuurd in Venray. Te weten Kevin Huijemans op doel. In de achterhoede staan Thomas Witjes, Ali Jalsin, Sven Peters en Ilias Dari. Op het middenveld Youssef Koubali, Niels Royakkers en Benjamin Batiri. En in de voorhoede staan Ilyas El Argoui, Edwin Vaas en Younes Ditbe. Venray won de eerste thuiswedstrijd en vervolgens uit bij Venlose Boys ook afgetekend. Wegens een coronageval in de staf van Venray ging de wedstrijd verleden week niet door. Venray heeft derhalve nog een 100% score. Weet zij dat vandaag vast te houden. Een combinatie tussen Stijn Brinkman en Stan Kirsten. Die weet de bal enigszins fortuinlijk voorbij zijn tegenstander te krijgen. Zijn voorzet vervolgens is prima en bereikt de vrijstaande Niek Verstegen. De inzet van de goalgetter wordt echter door Wilhelmina van de doellijn gehaald. Bram Kirsten kan de opkomende Jarno Peters inspelen. Peters met de bal op Verlinden en de aanvaller veegt de bal achter het standbeen langs, zo vrij voor Stijn Brinkman. De aanvoerder ziet zijn inzet echter op de paal terechtkomen. In de rebound schiet vervolgens Stan Kirsten over het doel. Een slimme actie van Batiri waarmee hij Bram Kirsten afschudt. Vervolgens een bal prima door het midden waar Edwin Vaas tussen de twee centrale verdedigers van Venray balbezit kan hebben. Zijn schot is echter onnauwkeurig en gaat ruim over. Wederom is het Edwin Vaas in de aanval. Hij weet Van Dijk en Willemsen wederom af te schudden. Maar gelukkig voor Venray is er niemand zo ver mee ingelopen om de bal binnen te tikken voor Wilhelmina. Omdat invaller Juninho Neves van Wilhelmina de bal mist, is het balbezit voor Stan Kirsten. Een paas naar Brinkman en diens voorzet is strak genoeg. Doelman Huijemans weet de inzet echter te keren. Zo komt Venray in blessuretijd van de eerste helft niet op 1-0. Voor Venray resteert slechts een hoekschop. Robert Willemsen kopt de bal en hij gaat via de onderkant van de lat en bovenhoofd van Batiri niet het doel in. Ook nu dus geen treffer voor Venray. Dieper in blessuretijd krijgt Wilhelmina haar eerste hoekschop. Daaruit volgt een tweede hoekschop. En deze wordt door de verdediger Stefan Dijk ongelukkig in zijn eigen doel gewerkt.
Robert Willemsen en Bram Kersten ontzenuwen een aanval van Wilhelmina. Venray zet nu zorgvuldig over een aantal schijven een aanval op. Naar rechts. Uiteindelijk kan invaller Bram Wievermans een lage voorzet geven en tikt Koen Verlinde zo de gelijkmaker binnen. Op 10 minuten na rust. Brinkman met de onderschepping. Stan Kersten komt in balbezit en hij stuurt Nick Verstegen diep. De aanvaller heeft wat ruimte om iets uit te richten. Een subtiele inzet, mini-boogballetje en de bal verdwijnt in de verre hoek. Venray staat na 70 minuten eindelijk op voorsprong deze middag. De ingevallen Joy Koenen laat de eveneens ingevallen Haibat de bal voorzetten. Het is een afgemeten assist op Edwin Vaas, want die kopt de bal in het net. Venray heeft zomaar enkele minuten kunnen genieten van de voorsprong. Ja, kom op, hé. Dan is het Venray weer in de aanval. Brinkman ziet in Koen Verlinde de juiste persoon om deze aanval tot een goed einde te brengen. Zijn actie is prima, maar de verdediging van Wilhelmina verwerkt de bal toch tot hoekschop. Wilhelmina ontzenuwt de aanvallende intenties van Verstegen en Verlinde. Toch kan Venray balbezit houden. Stan Kersten bereikt Jan Peters op rechts. En diens voorzet is volledig op maat voor Verstegen. Met het hoofd kopt de aanvaller Venray weer op voorsprong. Ruim 10 minuten nog op de klok en de nieuwe tussenstand is 3-2. De bezoekers met een inworp. Verlinde onderschept en Stan Kersten heeft balbezit. Hij gaat ermee vandoor en gaat voorwaarts. Een goede diepe voorzet volgt. Verstegen met een lichte touchering. En de bal komt dan voor de voeten van Wievermans. Die knalt de bal duidelijk in het net. Enkele minuten na de voorsprong verdubbelt Venray deze. En maakt hier een einde aan de illusies van Wilhelmina. Venray staat op 4-2. Als dan Bram Kersten Verstegen nog eens op pad stuurt, maar doelman Heijermans met de voet keert, is dat wel het laatste wapenfeit van deze wedstrijd. Arbiter Van Daal fluit voor het einde en Venray wint met 4-2 en behoudt zo de 100% score. Ja, Frans Koenen, Venray wint hier vandaag tegen Wilhelmina 08 met 4-2. Hun hielden het heel klein. Lag dat misschien ook een beetje aan de tactiek van Venray 4-4-2 vandaag? Nou, ik denk het niet. Ik denk dat zij gewoon ook informatie hebben gehad hoe dat het de laatste weken bij ons gegaan is in die andere wedstrijden. Nou ja, dan weet je dat tegenstanders zich gaan instellen. Dus het veldje heel klein gaan maken met heel veel mensen achter de bal. Nou, dat deden hun vandaag ook. En op momenten dat ze de kans krijgen, ja, dan proberen ze toch wel af te jagen en dat soort dingen. Maar echt daardoor in de problemen zijn we eindelijk niet geweest. Langs de kant had ik persoonlijk een beetje het gevoel dat het soms een beetje makkelijk oogde bij Venray. Dat ze er ook zo over dachten. Daar ben ik het eigenlijk helemaal mee eens. Dat heb ik in de rust ook gezegd. Ik vond het gewoon heel mak, heel tam. Niet des Venrays. 10 ballen aangespeeld krijgen, waarvan ook nog eens een keer dan 7 achteruit spelen. Ja jongens, dat mogen we niet doen. Onze sterkste gedeelte ligt het middenveld en de mensen voorop. Ja, die moet je in stelling brengen. En dat hebben we de tweede helft wel gedaan. Natuurlijk zo, we hebben bepaalde mensen die kunnen gewoon een wedstrijd openbreken. Dat kan Wievermans goed, dat kan Stan Kersten goed. Nou, bij Nick Verstegen weet je, hij mist hier en daar wel eens een kantje. Maar aan de andere kant, gaat het telletje maar na. Hij staat nu geloof ik al
tot nu in die voorbereiding bijna op 10 doelpunten. Dus je weet bij elk klein kantje en dat soort dingen, dan zit je erin. Ja, en dat is natuurlijk ook een kwaliteit. Nou, ik denk dat we sowieso als team beter staan. Ik denk vorig jaar zag je ook dat we de kansen echt wel hadden ook. Toen zag je dat ze vaak niet vielen. Nu hebben we ook nog geregeld kansen nodig. Maar ik denk dat we verdedigend het beter hebben staan. En dat we het met z'n allen doen in ieder geval. Ploeg is ook iets fitter misschien en bijna geen blessures. Ja, dat helpt natuurlijk ook. Vorig jaar zag je wel dat er een aantal, nu ook wel een paar, maar minder als vorig jaar. Nou, we hebben het over de corona en geen publiek. Vorige week hebben jullie niet gespeeld. Ja. Ja, hoe moeizaam is dat? Of hoe ga je daarmee om? Ja, dat is voor iedereen moeizaam. Kijk, we hebben natuurlijk die melding gehad dat er iemand corona had. Dus we zijn daarna gelijk allemaal 10 dagen in de quarantaine gegaan. Dat betekent dat je gewoon 10 dagen niks kunt doen. Ja, hij heeft afgelopen donderdag getraind met een hele periode van niks doen. Ja, dat merk je toch weer. Dus je kan doen en laten, je bent er even uit je ritme met alles erop en eraan. En ik vond dat vandaag, met name de eerste helft, ja, vond ik dat het wel te zien was.